Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke dag kom maar mooi. Fratsen, elke dag kom maar mooi. De Skelter. Pier en Marieke hadden een skelter kocht op een rommelmerk en Douwe de Vries, de garageman en uitviener, had de oude skelter voor haar opknapt. Het stuur zit weer vast en hij had er een trekkerszadel om een loske. Nou kist er maar zijn beiden op zitten. En de uitviener had er een motorke inbouwd. Een elektromotor op zinne-energie. Het is maar een liets motorke, het valt net op en de jerst hem haast net. Maar als Pier het zinnepaneeltje uitklapt, dan draait het motorke als een tierenlier. Wow, Marieke Machine. De zin is kind en het begint dadelijk te draaien. Machtig. Ja, hé, maar hoe komt ze nou vooruit? Gewoon. Dit hendeltje naar varen en dan riet er op een motor. Hoe verder naar varen, hoe harder als kist. Hoe is net met het draapje? En dan? Niks en dan. De motor gewoon rieden. Had ik idee. Racen. Machtig, jong. Ga zitten, ik riet wel. Op dat grote zadel? Waar moet ik me dan ontbeten horen? Om mij? Nou, doe nou maar. Net te bang. En daar gaat het hinnen. Behendig stuurt Pier de skelter door de paadjes in het parkje. Marieke zocht eerst nog wat benauwd om haar hinnen en houdt haar stief beet. Maar al gauw zocht ze dat het wel goed gaat. En krijgt ze er heel tijd meer aardigheid om. Wow, cool hé. Wat keert dit lekker. Wow. Kist ik me die hicht op? Makkelijk. Hoor je weet. Daar gaan we. Wow. Hé, die moet de Douwe-aas nog al even bedanken. Wat een uitvinding. Was ik even voorop. Zelfs rieden. Ja, oké. Was het alleenig of zit bij die achterop? Nee, ik wil net alleenig. Maar als me beet hoorde, hè? Goed. Nou, hendeltje naar voren. Ja, daar gaat er. Hartstikke idee. Oh, machtig. Kist wel wat hudden. Doe maar. Verder naar voren met het ding. Goed zo. En als ik stadiger word? Hoe is net stadiger? Die gaat lekker zo. Maar dat oude wiefje daar. Ah, die rollator. Kijk er wel bij los. Makkelijk. Oh, ik weet net. Doe nou maar. Gewoon goed sturen. Maar ze rijdt minder op paard. Eromheen, hè. Pier, ik weet het niet meer. Wat maakt van? Pas op, zijn jou staan van een sok. Het oude wiefke kan haar nog krekt onder en beet houden. Ze stiet nou op triljende skonken te sjen naar de been en de skelter die ten eindje verderop daar stilstond kwam binnen. Oeh, jongens. Hoe koert dit nou? Oei, ik schrok me lam. Waar is mijn rollator bedarren? Oh, bentjes. Hoe is het met hem? Goed, mevrouw. Ik zal jouw rollator even opheljen. Sorry, hè. Het wie mijn schuld. Ik koos ik aan het remje. Ik wist het niet meer. Oeh, vanke. Hé, ik tril je hielendal. Ik zeg je hem net omkom. Wat ben ik schrokken. Het spiet mij. Maar... jojo, net serieën. Nee, wonder is het al. Ik goed beteerd. Ik hoor me nog correct aan een B&B houden, gelukkig. Maar hoe is het met mijn rollator? Dat is minder. Hij is nogal wat indoekt. Hij wil net zo goed meer rollen. En in het ziel zit wat verboogd. Oh, lieve Santje. Dat is net best. Hoe kom ik nou weer thuis? Waar maakt je heen? Waar wen je, Jo? In het begin, het oude ruimtehuis. Ja, zonder rollator red ik dat net, ja. Misschien ken je jou achter op een skelter? Dan neem ik de rollator op mij. Ik, op een skelter? Maar jongen, ken dat wel? Ik ben net zo vlug meer. Maar die skelter wel.
Ga je maar zitten, dan breng ik jou wel thuis. Oeh, maar kunnen me wel horen? Makkelijk. Nou, dat moet dan maar wezen. Dit hiek van de morgen net toch dat ik Joert nog op een skelter zitten zoe. Oeh, zo. Nou, dat zit net in zo min. Zit u jou goed? Hè? Je kan je wel een pier beet houden, hè? Klaar? Daar gaan we. Oeh, ik breng er al later even naar douwen. Die maakt het dan wel weer. Opdaast. Doeg! Oeh, jongen, dit riep maar mirakels net. Ken ik nog hudder? Jawel, heer. Maar goed beet horen in de bochten. Ho, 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 ho. Wat een heerlijkheid. Dat ik dit nog mooi maatje mooi op mijn oude dag. Jippie! Wat prachtig. De oren bewenners van het oude ruimtehuis zetten grutte egen op als ze sjoggen hoe het oude boukje bij Pier achter op de skelter onriepen komt. Pier stuurt de skelter handige trutte bouw in. Daarbinnen schijnt de zinnen net. Het motorke slacht aan en zo komen ze daar stilstaan tussen de oortjes die daar zitten en in de handen klappen van bewondering. De ene naar de oren komt eraan. Alle jervossen was een ritje maatje. Morgen kom ik weer om. Dan is de rollator van vrouw Boukje wel klaar. Misschien maakt het daar direct nog wel wat moois van. Hey.